Rond 40 jaar hielden Henk en Ida van Dunen het Amelanders Veerhuis. Maar eind 2012 lutsen ze de stekker eruit. Een protte wille en een soort goede herinnerings houden ze oer. Koffieconcerten van korps. Nijsdagen. Nijsdagen, dat had ik altijd een hype best. Daar moest ik iedereen hierheen. En dat deed ik altijd heel mooi en gezellig. Nou, en dan het feest van die keertserij vanzelf. In het hotel is nog een soort van de skiertnis van Holwe te Sjen. Van keertsvereniging Concordia bijgelijks. In het hotel wie het grut feest doet keertser Gert-Anne van den Bos daar koning van de PC uitroepen waar. Naast feesten de Holwetes kwamen ik duizenden hotelgasten naar de vlier. Deze gastwoning zit een protte van fietsen zien. Na een schitterende fietstocht langs het Elfstedentraject door Friesland heen kwamen we met dorst en bezweten circa 27 graden in Holwert aan. Gastvrij werden we ontvangen en zijn wij uitstekend verzorgd. Het hotel stiet nog wel 10 jaar te Cape. 10-tal meesken kwamen te Sjen, maar net één kocht het. Krimp speelt het mee in deze regio. Das beziek het dorpsbelang om Holwert aantrekkelijker te maken voor toeristen. Want Holwert moet meer wezen als de boot naar het Ameland. Het dorp is dus gebouwd op 12 oude terpen. De kerk staat op in en we staan hier op in. En die terpen die ben verbonden met Wassedieken. Dat is al van voor 1500 dat het geschiedenis is. Maar toen weer er nog een verbinding met de Geul, dat is dan ook de Holwerterveert waarschijnlijk, en de zee, de Waddenzee aan de boetenkant. En die willen we graag weer herstellen. Als op die manier weer de actie krijgt van het water, maar dat is ook meestal vanuit de Holwerterveert, die kan weer uitsturen kist. En dan leidt aan het dorp volle meer centraal. Ik denk het gebouw van 1950, 1980 is. En die is daar aan die kant, hier is het trorreed. Als de mensen met de eerste wijn dan door de trorreed kwamen, dan konden ze in een café een drankje en eten krijgen en dan konden ze samen voortgaan. Voor een monumentaal hotel met een rieke skiertnis is de vraagprijs absurd leeg. Nou, 1275. 1000. Ja, en dit inventaris bij. Er is alles bij. Ja. De slipkamers, alle Alles, ja, inventaris, de ledenkanten. Ze kunnen er zijn alles. stappen. Ze kunnen er zijn stappen, ze kunnen allemaal opgaan.